Welkom bij een nieuwe video. We zijn vandaag terug in het herenhuis met z'n tweeën. En we gaan eens kijken of er wat gebeurt. En de kattenbal gaat aan. We beginnen zeker. Ja. Is hier iets of iemand aanwezig? Zo ja, zou je een van onze apparaturen aan kunnen raken. De zwarte kastjes met het groene lampje. Als je dichtbij komt, gaat die verkleuren. Kan die naar rood gaan. Ik heb daar een zwart kastje staan met een antenne. Als je daar in de buurt komt, dan gaat hij ook af. Ik heb wat kattenballetjes neergelegd. In de kamer hiernaast hebben we ook wat spulletjes staan. Dat werkt precies hetzelfde. Op deze manier kunnen we communiceren en dan weten we of je er bent. Ik weet niet of je ons herinnert van de vorige keren. We zijn hier al eens eerder geweest. Wat is dat? Ja? Wat een gevoel. Zou je met ons willen communiceren? Door iets aan te raken? Wil je dat we naar een andere ruimte gaan? Stem. Als je meer energie nodig hebt, mag je dat van mij pakken. We komen in vrede. De apparaturen doen je geen pijn. Dat is echt de manier om met ons te communiceren. Wil je met Glenn communiceren? Wil je dat we een verdieping lager gaan? Moeten we naar beneden gaan? Als je mijn hand vasthoudt, bij mijn hand komt, gaat het lampje bewegen naar een andere kleur. Dat was ik, denk. We gaan het zo even terug proberen. Ik ga hetzelfde doen wat ik net deed. Nee, was je niet. Nee, ik was het niet. Zou je hem nog een keer af kunnen laten gaan? Dat balletje. Of een ander balletje. Hiernaast hebben we ook kattenballetjes liggen. Die heb je net ook al een keer af laten gaan.
Zou je dat misschien nog een keer kunnen doen? Balletjes geven van die leuke kleurtjes. Zou je hier misschien wat af kunnen laten gaan? Jullie, dan gaan we naar beneden gaan. Was jij aan het fluiten? Ja, sorry, dat deed ik. We zijn naar een andere kamer gegaan. De kamer hierboven gebeurde niet heel veel. Dus we gaan het hier nu even proberen. Is hier iets of iemand aanwezig die met ons wil communiceren? Zo ja, zou je een van onze apparaturen aan kunnen raken? Het kastje in onze handen is de IMF-meter. Dan kan je een andere kleur laten zetten. Naar oranje, geel, rood. Hoe dichterbij je komt, dan gaat hij af. We hebben daar een zwarte box staan. Als je dicht bij de antenne komt, dan gaat hij ook af. En we hebben van de kattenballetjes liggen. Die geven ook hele leuke lichtjes. Dus als er iets of iemand aanwezig is die met ons wil communiceren, zou je dan een van onze apparaatjes aan kunnen raken. We komen hier in vrede, we doen niemand wat kwaad. De apparatuur doet je geen pijn. Wij zijn enkel nieuwsgierig. Als je het liever niet bij ons hier in de buurt wil doen, heb ik hiernaast ook spulletjes staan. Daar kan je ook eventueel wat af laten gaan. Het is hetzelfde wat hier staat. Daar rijdt een auto langs. Als je niet genoeg energie hebt, mag je dat van mij gebruiken. Als je dicht bij mijn hand komt staan, kan het lampje gaan verkleuren naar een andere kleur. Dan kan je gaan spijken. Of praat je liever met Glenn. Hoorde je dat? Wil je dat we weer weggaan? Ik zweer, ik hoor iets lopen.